Maastricht herdenkt plechtig en feestelijk het feit dat het een jaar geleden bevrijd is. Op de graven van de gevallenen op het kerkhof worden kransen gelegd. Ter opluistering van het feest komt het Engelse elftal Woolwich uit de stad die Maastricht geadopteerd heeft een wedstrijd spelen tegen MVV die met 3-2 door de Maastrichtenaren wordt gewonnen. Tocht met praalwagens behoort ook tot het festijn. De kermis baat in een zee van licht. Wat een verschil met een jaar geleden.